Oh, we gaan even een blokje om. En we hebben wat oorwaar besteld, maar ja, je kan niet alles hebben. Nee, dat heb je hem net in de hand? Nee, dat dan krijg ik net. Maar als het is een ploeg, het gaat sowieso terug. Ik wil snijdt het of iets, dat maakt het eigenlijk niks uit. Ben wel bikkels. Ja, dus dan wil ik net bellen hoe gaat het wel terug, gaat gewoon terug. 24 in de Oosten. En ja, iedereen die heeft hetzelfde hobby, wat draven, een beetje in conditie blijven. Ja. En ja, dat doen we altijd op maandag doen, maar één keer in de jaar hebben we dan de bierloop, heet dat. En dat is van café tot café, hè? Van café van Jorwert naar het café van Jelm. Nou, en dat gaan we hier doen en dat is hier voor de 40ste keer. Jubileum? Ja. En ook doen we dat jongens altijd, op maandag doen, maar omdat het een jubileum is, doen we het even op vrijdag doen. Jongen hebben nou een feestje, een feestelijke prijsuitreiking. Dus dan kan iedereen even iets later van bed, we houden er wel rekening mee. Ik ben de oudste, ja. De rest is allemaal op en ondergronds of ze binnen net meer, of ze binnen naar thuis. Hè. Ja, maar ik heb altijd een hoop sporten en ik ben eigenlijk weer rieders van huis uit. Hè. En rieder is al rond. Wat wij vroeger liepen, dat zijn ze allemaal. Waar ga je hem heen en wat doe je hem allemaal? Want we draven dat weer helemaal net. Hoor. Want ik weet in Mantrum en ik kijk me niet zijn dat ik een van die dravers had op een feestje. Want iedere autorieder die zei, die domme gekken op het dik, dat is ook hartstikke lastig. Als je al even het eerste aan je hebt, tot jaren we het even hierin en even de week, de oude week even bepraten. En als hij wat beleefd heeft of die heeft wat een stommiteit uithellen, dan wordt dat even breed bepraat. Hè? Mijn taak is, ik ben wedstrijdleider. Oh? Ja, dat mag er hier naar doen, hè? Maar door eens was ik hem mooi. Oors ren ik altijd mooi, ja. Ja. Dat is begoen. Ik wie er net bij, want dat was in 80 begoen. Maar dat er een weddenschap wie tussen twee dravers, of eigenlijk één draver van de groep en één die het gewoon in de kroeg ziet. En die zei tegen de draver van, hey, tegen Nico, van ik kan wel winnen van die. En we draven van kroeg naar kroeg. En wat het verlies, die betellen de oren een first bier. Nou ja, ze hadden erom draafd en nou ja, sindsdien is het de bierloop worden elke keer. Hoe is dat nou, dat ze te zien dat jou ergens mee begonnen bent en dat het dan dat zo'n evenement is uitgegroeid? Dat hiet net af, nee. Nee, hè? Nee. Is dit nog spannend? Ja, dit is wel spannend, ja. Ja? Ja hoor. Maar dat hebben we altijd. Ja, al verder hier. Ja. Ja. Maar de eerste keer was wel spannend. Ja? Ja, ik ging op mijn leven doen. Want ik denk dat je net winnen. Ik wist niet wat er kon. Maar bij heel laat toen leerde het tegen en zitten met de voeten in de veer. En dan hebben we een heel gezellige jongen aan. Maar ik mag nou voort, zei ze. Oh. Dus dat straks. Ja, kom maar op. Oké. Dit is hem. Ja, dit is de Nijenbeker, want de oude beker die is toen vol. Daar kon geen namen meer bij. Die wie wat liet ze. Dus we hadden, ik weet eigenlijk net van wanneer. Dit is 3 jaar of zo kwam. Ja, 3 jaar sowieso. En toen is hij ook verneemd naar Ide Kooistra. Sowieso een bekende Friese hutdraaf. Die is in 2016 verstoren. Nou, en dat wie toch wel een icoon van de groep, maar echt wel een drager van de groep. Dus ja, dan stierst in deze beker, maar al die naam, nou ja, Nico Oorstra natuurlijk als eerste. Het vreemde is dat ze maar 1 keer opkomt. Komt ze maar 1 keer op, ja. Ja, en dat is net vreemd. Dat is, nee, dat is, ik denk dat dat eerlijk is. Dat iedereen gunt de oren een keer de winst. En, en de mast wil winnen, dus het is net zo van nou, ik hoef er niks van te doen. Ik bijt op mijn naam wel even in die beker. Nee, dat is net zo. De mast te verdraven. Is dit nou spannend, jongens? Oh, dit is wel spannend. Ja? Ja, zeker. Je staat bijna als laatste, dan ben ik de beste, toch? Nou, dat kun je nooit zeggen. We gaan de strijd over. We gaan de strijd om. Ja? Ja, zeker. Want je steert nog net op de beker? Ik net. Ik al. Dus, dus dan mag je ermee winnen? Nee, ik moet net verder man. Kijk, dan worst je ook graag op de beker? Ja, bliksem zeker. Ja, dat is zeker deze editie. Wat zou je doen? Oh, ik heb wat concurrentie. Ja.
inprikkelen. Ja, ik zit er ook al in. Dus. Oh, bliksem, dan wat dan. Succes! Go! Hoe gaat het? Nou, wat een ziekte wordt zo. Ja? Ja, een maand niet draven en dan markeert er wat door. Maar wie is gebeurd? Ja, we winnen met z'n fjouwen nou. Maar we hebben alleen nog oude rakkers nou. En toen is er gelukkig er jeugd bij komen. En nu is een heim gewoon draven. Is het erop? Ja, nee, maar het is een grote eer. De 40ste bierloop winnen. Nee, ik stier er net op. Ja, je mag er voor de 12e keer op, maar nee, ik ben heel blij mee.